Hallo allemaal, welkom bij Nieuwe Weekvlog. Het is al bijna 12 uur. Ik ben net even aan het studeren geweest. Ik heb zeg maar 2 toetsen gemaakt. Wel eventjes mijn boek er nog gewoon bijgehouden. Dat kwam gewoon en ik had de eerste keer 1 fout en de tweede keer 2 fouten. En ik ben nog even mijn weg gaan zoeken in de studie. Want het motiveert nog niet heel erg, omdat het gewoon eigenlijk heel simpel is. Je kan zo lang doen over een toets als je wil. Je kan je boek erbij houden en denk ik, ja, het voelt niet helemaal goed. Dus wat ik nu gewoon ga doen is denk ik gewoon minder druk erop leggen van ik moet studeren, maar gewoon elke avond even een paar bladzijden lezen of zo, zoals een boek. Ik vind het ook wel echt leuk en interessant. Ik merk dat in mijn hoofd is studeren echt nog van ik hou niet van studeren, want ik vond het verschrikkelijk vroeger. Maar nu denk ik, ja, ik vind het oprecht heel interessant wat er staat. En ik wil uiteindelijk ook een eigen praktijk, dus je hebt heel veel aan die kennis. En dus gewoon even wat laagdrempeliger lezen en dan gewoon elke week een toets maken. Maar ik kom er ook niet echt uit of dat dan, dat betekent dat je dus 30 weken bezig bent met dit. En dan heb je nog een keer 30 weken en nog een keer. Dus het lijkt me, hoeveel weken zitten er in een jaar eigenlijk? Er zit toch iets van 52 weken in een jaar? Even kijken. Dan klopt het niet. Hoeveel weken in een jaar? Ja, 52 weken. Dus dan klopt het niet dat je dus elke week 1 toets doet. Ergens heb ik ook het idee dat dit het is, 30 toetsen, en dat het dan klaar is. Maar ik ga zo even in boek 2 en 3. Ik weet niet, het is een beetje vaag. Het is wel echt niet te vergelijken met een pabo of zo, maar goed. Ik ben zeg maar echt zo iemand dat als ik dan een papiertje haal en ik heb niet het gevoel dat ik echt heel hard gestudeerd heb, dan voel ik me daar niet echt goed bij. Dus ik wil wel gewoon als ik een kindercoachpraktijk ga oprichten, dat ik daar echt hard voor heb moeten werken. En natuurlijk, een pabo is ook heel hard werken, maar dat ik dan wel echt het verdiend heb. Dus het voelt nu nog een beetje moi. Ik doe dus de CIVAS kindercoachopleiding met een stapbudget. In ieder geval, vandaag dacht ik, ik ga nu even naar mijn kantoor trouwens en jullie laten zien. Maar ik dacht, ik begin de dag een keer met een kopje thee, want ik kan gewoon heel slecht water drinken 's ochtends. Maar nope. Ook niet gedronken. Ik drink echt te weinig. En we zijn wel heel blij met onze waterkoker die we dus voor 50 euro bij de Dirk hebben gekocht. Het is niet geweldig, maar het is wel chill. Ik bedoel, je klikt op het knopje en er komt echt heel snel water uit. Het druppelt alleen niet heel snel. Wat ik in de vorige vlog had laten zien. Nu is het dus 5 voor 12. Ik ga even een cappuccino drinken. Gewoon super handig, want we hebben natuurlijk gewoon een temperatuurmeter op die melk. Dus als je dan bijvoorbeeld voor de kinderen melk moet opwarmen, is dat vet handig. Dan zie je gewoon hoe heet die is. Het is 70 degrees. Meteen goed schoonmaken. En maakt het zelf schoon, hè? Hij kan dus ook zelf opschuiven, maar ik doe tegenwoordig altijd dat ik het zelf doe. En niet het apparaat het zelf doet. Een kopje. Ik vind het heerlijk om een dag te beginnen met een cappuccino. Een tijdje was ik echt klaar met koffie, maar dat kwam dus omdat we... Hé, hij is niet goed schoon. Oh, omdat we de verkeerde instelling hadden. Nou, niet verkeerd. Het was een dubbele espresso. Veel te sterk. Nou, allereerst, deze foto hoort er niet in hoor, maar dit is de enige foto die ik had. Hebben we dit gisteren opgehangen. Dat wilde ik al heel lang, maar wij kunnen allebei echt heel lang nadenken over wat de goede plek is. Ik heb dus nog meer, dit is allemaal weekamp wat opgehaald wordt vanavond. Eerst wilde ik een soort van, een beetje over de hele gang, wat van die spiegeltjes, maar we hebben uiteindelijk toch zo voor dit gekozen. Maar ik denk dat het wel leuk is als er nog meer van dat soort plekjes komen, want de muur is zo mooi dat ik het gewoon wil accentueren. Ik bedoel, dit is zo mooi gedaan. Het blijft, kijk, dit is nog steeds lelijk, die deur. Onze voordeur is lelijk. Hier moet een andere spiegel. Dus, maar we zijn wel echt op de goede weg. En dit accentueert wel echt de prachtige, prachtige muur die toegedaan is. Echt zo blij mee. Maar ja, dit is ook jammer, deze paal hier. We hebben wel weer mooie deuren. Maar goed, oké, het kantoor. Tadaa! Het is nog steeds niet af, zoals je ziet. Maar kijk, ik ben zo blij. We hebben dus hier de ladekast natuurlijk gezet. Toen hing hier een kledingrek. Toen zei ik gisteren tegen H, beter haal ik dat kledingrek weg. En doen we hier planken en manden. Dus die planken hebben we ook versteld. H heeft het meeste gedaan. En ik was een beetje erbij. Maar hij doet het echt veel sneller dan ik. Al die kleding die je ziet moet verkocht worden. Is tweedehands of nieuw. Nicole zit mij zwaar te appen. Heel veel dingen die je ziet moeten nog weg. Dus uiteindelijk is het dan helemaal ook voor kindercoaches, voor spulletjes. Helemaal top. Die kast kan nog helemaal ingeruimd worden. Die is ook gewoon heel lelijk. Daar moeten we eigenlijk ook iets mee. Maar hoe top is dit? En dan... Hij staat nu even daar, de stoel. Dit is de stoel van gisteren. Helemaal verliefd. Hier stond hij heel leuk. Ik weet nog steeds gewoon niet goed. Ik bedoel, als je hier... Het is nog steeds echt niet af. De vloer is niet heel mooi. We hebben dus balen echt dat we niet hier gietvloer hebben gedaan. Dus het is nog steeds niet af. Maar kijk wat een verschil als je weet hoe het er hier eerst uitzag. Hè? We wilden eigenlijk hier een soort slaapbank. En ja, voor kindercoachpraktijk wil je eigenlijk ook niet recht tegenover een kind zitten. Dus dat bankje misschien hier. En daar nog iets. Maar eigenlijk is het bureau... ook niet heel mooi, want dan zit je zo tegenover een bureau. Maar het bureau is wel weer heel handig, dus nou, zo zijn we nog een beetje aan het denken, aan het kijken. Ik ga nu in ieder geval nog even wat kledingstukken denk ik op Vinted zetten, want daar wil ik echt vanaf. Nou, oké, ik heb dit even op Vinted gezet, maar er staat zoveel op Vinted, het is niet normaal.
Dit staat nu zo, maar ik vraag me wel echt af hoe het hier ooit echt mooi gaat worden. Want het is gewoon, ik weet niet. Er klopt gewoon iets niet aan deze ruimte. Maar goed. Morgen ga ik met mijn schoonmoeder en zo het terras aanpakken. Dus ze heeft deze net gebracht. En Hiel heeft gisteren ook een nieuw kraantje erop gezet. Die we bij de karwei hebben gekocht. Vet pretty. Dan willen we eigenlijk hier ook nog goud. En dan komt hier nog zo'n gouden ding. We hadden bij de Quantum deze wc-rolhouder gescoord. Dus lekker alles een beetje in een goud thema. Zet hem voor nu even zo. Ja, ik weet niet wat we moeten. Heel wat een soort van spul gevonden waarmee je vloer weer helemaal mooi kan krijgen. Maar de vloer is gewoon niet mooi. Dus. En wat ik zeg, dat bureau geeft het ook geen huiselijke setting. Dus eigenlijk zou je hier een huiselijke setting willen creëren. En dan hier bijvoorbeeld een soort van bureau. Maar we hebben hem daar wel helemaal op maat daaraan vastgemaakt. Dus ik weet even niet. Als je ideeën hebt, drop them. Want ja, we zijn echt goed bezig. En ik loop ook niet echt achter met mijn vlogs. Dus dan heb ik er nog wat aan. Zullen we even naar buiten? Even naar buiten, dikke poesie. Ga maar. Go. Tjoep, tjoep. Doei. Veel plezier. Ja, je kan zelf weer naar binnen als je wil. Oh, ze gingen vlieg vangen. Terras is ook echt, moeten we ook echt gaan aanpakken. Maar ja, alles op zijn tijd. We zijn goed bezig. Deze gebruiken we hier ook niet echt. Misschien kan hij ook naar beneden, maar op zich staat hij prima. En deze uit mijn oude huis vonden we ook wel heel mooi. Oh, ik ben zo verliefd op alle muren die hier mee gedaan zijn. Hier zou die ook heel leuk zijn, maar hier is het dan weer niet echt nodig. Wel mooi, maar ik wil eigenlijk dingen boven de bank. En die verschrikkelijke, dit moet echt weg, maar dit had haar gekocht van een koffiezak of zo. En dat is goed voor het geluid, maar het is echt te lelijk. Heel vindt het gelukkig ook niet heel mooi. Het had ook helemaal zo'n soort systeem waar je aan touwtjes kan hangen. Maar het, ja, vooral bij deze roze bank staat het echt niet. Maar het moet niet te erg mijn oude huis in Muiden worden als ik dit soort lijstjes hier ga ophangen. Maar ik denk dat deze... Sinds ik dus samenwoon ben ik een beetje lui dat heel alles doet. Maar ik zou dat ook zelf gewoon vast kunnen ophangen. Zo'n leuke lijst. Misschien wel leuk. Waarom niet? Eén spekkertje en je bent klaar. Maar ik wil gewoon niet, omdat hij zo netjes alles en perfect altijd goed doet, vind ik het gewoon zielig als ik dan dingen slordig ga afraffelen. Want in mijn huis in Muiden deed ik echt 70 spijkers voordat het recht hing, weet je wel. Dus dat is ook niet helemaal de bedoeling. Dat vind ik echt zonde in dit huis. Ja, weet je, dan denk ik, dan wacht ik liever. Dan doen we het lekker met z'n tweeën. En dan wordt het tenminste netjes. Hij is echt zo vet goed in alles netjes uitmeten en zo. Maar deze vind ik wel heel leuk. Ik heb al die lijsten uit Muiden nog, dus misschien... Vind ik dat wel heel gezellig, want ik mis echt iets boven de bank. En ik had toen zo'n zwart plankje gekocht voor daarboven. Maar dit kan ook wel heel leuk zijn, toch? Wat van die lijstjes. Hoewel ik hem daar ook wel echt te gek vind. Oeh, en dan hier misschien wat kleine. Kijk, als ze helemaal hangen, kunnen we altijd weer nieuwe lijsten bestellen, weet je wel. Dit zijn die decennio posters die iedereen toen had. Maar dit, zeg maar, dan wat hoger hier is ook mooi. Maar ik vind het zonde om iets op deze te hangen, omdat dit is al zo'n klein stukje. En dit is natuurlijk, sowieso is het super duur. Maar ook gewoon prachtig. En dan vind ik het zonde om daar iets aan te hangen. Maar een klein spiegeltje of zo is misschien. Dit vind ik dan net te groot, snap je wat ik bedoel? Dan doe ik dat liever op een hele saaie witte muur. Want ik vind dit echt zo saai, deze muur. Deze muur vind ik ook echt heel saai. En ik ben ook zo blij dat H dit toen heeft geverfd. En het geeft veel meer sfeer. Daar moeten we ook nog wat mee. Echt, dit huis leek perfect, maar er moest zoveel nog aan gebeuren. Dus, nou ja. Oh, deze heb ik ook gisteren gekocht. Nieuwe lampenkap. We weten nog niet zeker of we deze hier laten staan, deze lamp. Maar jeetje, het wordt snel stoffig, zeg. Hele leuke kap bij de Quantum. Dus nou, duimpje omhoog voor al deze leuke home beelden. Deze gaat lekker bij Bolly. Zo. Hi, Poesie. Ze gaat zich nu heel erg aanstellen. Kom maar. Hij is open. Poesie, stel je niet zo aan, je kan het zelf. Jij kan dit. Gaat ze zich nu heel erg aanstellen? Ik weet niet. Ja! Het is 4:30. Ik loop er nog steeds zo bij. Oh ja, dit had ik hier gehangen. Vond ik best wel leuk. Hij kan nog iets meer in het midden, zie ik. Maar oké. Okay. En... dit is dus alles wat echt moet. Maar, oh, ik kan het natuurlijk niet in de wc filmen, want ik mag niet alle foto's laten zien. Dat is zwaar irritant. Oké, ik kan dus natuurlijk hier niet alles filmen, niet over nagedacht. Maar ik heb dit een beetje mooi gemaakt. En dit. Dit stond al een beetje zo. Maar hier stond dus een heel groot rek met Polaroids. En die heb ik weggehaald. Dit staat hier trouwens ook al heel lang heel mooi. Dit is allemaal niet nieuw. Oh ja, deze rij met foto's kunnen wel gefilmd worden. Ja. En dit. Dit. Ik heb dus allemaal Polaroids met sticky... spul op de muur geplakt. En hier hing dus eerst een heel groot rek. Dus daar hangen nu zeg maar zo allemaal fotootjes. Ja. Daar ben ik heel blij mee. En dit is dus het rek. Wie het herkent misschien nog uit mijn oude huis in Muiden.
Ik wou hem vast gaan maken, maar moet boren, dus ik ga het niet doen. Daar zitten dan allemaal mandjes op. En ik dacht, het is best wel... Eerst hingen hier dus alle polaroids op in de wc. Maar ik wil sowieso niet boren in de wc. Dus ik dacht, stop om het hier te hangen. Gewoon een rekje bij het bureau met allemaal prulletjes en dingetjes. Dus dat leek me wel handig, heb ik niet gedaan. En ik heb dit opgehangen en ik heb het helemaal niet gefilmd. Ik heb gemeten met door brievenbusdozen te gebruiken. Door elastiek te gebruiken, want ik kon geen meetlint vinden. En ik vind dat het best wel goed gelukt is. Hier moet iets anders komen, want dit vind ik saai. Iets met betekenis. De foto die deze heeft mijn moeder meegenomen toen ze opa's huis aan het leegruimen was, vind ik heel mooi. Misschien moet er uiteindelijk iets anders, maar dit vond ik heel leuk voor een kindercoachpraktijk in feite. Want hier hangen allemaal hele lieve kaartjes van mijn collega's. Ik vind het sowieso heel leuk om kaartjes in te lijsten. Dus misschien wil ik nog wel iets doen met kaartjes die ik heb bewaard die ik ergens wil inlijsten. Maar dit is super leuk, toch? Fat Pretty. Dit vind ik hier ook heel leuk staan. Ik weet niet hoe we hier ooit vanaf kunnen komen. Dat is een vet raar stopcontact wat uit de grond komt. Alleen als dit bankje hier staat, kan hier weer niet een bedbank. Maar heel misschien zou hier uiteindelijk wel iets van een bedbank kunnen komen. Maar voor nu vind ik dit in ieder geval helemaal goed. Ik ben ook kleding aan het verkopen op Vinted en zo. En alles wordt weer verbannen door Vinted, waar ik helemaal gek van word. Maar oké. Nu ga ik even stoppen, maar ik vind echt dat ik goed bezig ben. En dit ziet er al zoveel gezelliger uit vanwege die spiegeltjes. Ik vind dit hier eigenlijk heel leuk staan als ik eerlijk ben. Dus ja, we willen heel graag een bedbank zodat mensen hier kunnen logeren. Die zou in feite ook nog aan die kant misschien kunnen. Maar ik vind hem nu gewoon eigenlijk prachtig zo. Dus we laten het nu even zo. En oh, progress jongens. Duimpje omhoog. Duimpje omhoog. Doe het even alsjeblieft. Thanks. Avocado kip pesto. Nu pas aan het ontbijten. Ja, nou ja. Oké. Volgens mij heb ik dit vorige week dinsdag ook nog gemaakt. Maar het is weer tijd voor mijn favoriete soep. Ik vind dit gewoon zo lekker. Yummy. Ik liet het even wat langer prutsen dan normaal. Blijkbaar als je zondag tomaten kookt, worden ze echt huge. Wow. Ik kan het nu beter even uitzetten, anders verdampt het allemaal. En dan gaat de smaak weg. Dus even lekker pureren en ready. Basilicum natuurlijk nog erbij. Ik zat zo zonde, want dan is je plant weer op. Want het laten groeien is echt moeilijk. Maar basilicum ook nog erin. Met steeltje. Alright, tomatensoepje is gemaakt. Ik ga vandaag niet sporten, maar morgen. Maar ik ga nu eventjes lopen / rennen naar dat UPS Access Point. Waar dus mijn Dyson borstel is. Ik wil namelijk echt nog mijn haar wassen. Omdat eigenlijk hoef ik pas woensdag te wassen. Maar als mijn wenkbrauw gedaan zijn, is het heel irritant als je haar gaat wassen. Dus ik denk dat ik het morgenochtend ga wassen. Dan heb ik sowieso geen tijd om morgenochtend die Dyson te testen. Nou, ik weet het niet. Maar in ieder geval heb ik mijn Dyson. En heb ik even gerend. En op terug ga ik dan lopen. Het is 17 minuten lopen. En dan haak ik ons weer thuis. Ik heb de soep al lekker klaar. En toch nog even buiten geweest. Even bewogen. En heb ik morgen arm day. En ik vind echt dat mijn haar mooi is. En ook best lang nog. Meestal na de kapper is heel kort. I'm happy. Ik heb het ook op Instagram gezet. Maar ik heb lekker gewandeld. Alleen de Dyson was er niet. Maar dat is het liefste vrouwtje ever. Die vroeg of ik zuurkool bij haar wilde komen eten. Tijdens het wachten op mijn pakketje. En zij maakte ook jam. Dus morgen als ik mijn Dyson ga ophalen, ga ik jam halen bij haar. Ook al eet ik geen jam. Maar ze was echt zo cute. Zo, ik ben helemaal moe van het lopen. En nu ga ik lekker tilapia bakken. Salade burrata maken. En een soep opwarmen. En dan gaan we lekker eten. Ik denk waar zit zij nou op te jagen. Maar ik had een knoflookje laten vallen. Ik ga stijgen. Speeltjes vind je niet leuk, maar knoflookbollen wel. Wow, dat is inderdaad best leuk, want het rammelt lekker. Ga maar spelen met de knoflookpoesie. Ik wil even de puzzel laten zien trouwens, die ik van de week had gekocht. Maar ik heb nog een puzzelmand nodig, want nu ligt het hier al sinds vrijdag. Maar deze had ik, dat vind ik ook altijd wel leuk, bij de Reach Shop gehaald. Dan denk ik, ja, dan steun je ook weer zo'n zaakje, weet je wel. Maar het is echt een vet schattige puzzel met een snoepwinkel en katten. Met 500 stukjes, want 1000 vind ik gewoon niet leuk. En ik denk als ik hem opruim, ga ik alle hoekjes gewoon al in een zakje bij elkaar doen. Want ik vind het zo'n tijdverspilling dat je eerst super lang bezig bent om alle hoeken en randen te zoeken. Maar goed, verder vind ik puzzelen wel leuk. Ik heb het alleen al 3 dagen niet gedaan. Dus nu ligt het hier. Ha, Poesie speelt met knoflook en ze vindt het echt geweldig. Zowel dieren als kinderen maak je vaak gewoon blij met echt de meest simpele dingen. Want dan koop je een ziek leuk speeltje voor een kat en dan vindt ze het niet leuk. En dit vindt ze fantastisch. Heerlijk dat de soep trouwens al klaar is. Tadaa. Ineens is ze ziek goed in jagen. Poesie, als je aan het jagen bent, moet je niet tussendoor jezelf gaan wassen. Ja, ik ben klaar met me. Hij had gedetecteerd dat ik buiten aan het wandelen was. Knoflook.
Ik wil echt weer tulpen trouwens, want ik mis meteen dat daar tulpen staan. Deze ga ik ook een keer doen. Het wordt wel een beetje truffelig. Maar oké. Ik doe altijd best wel veel olijfolie erop. Want het zakt toch naar de bodem. Maar dan is het echt lekker qua smaak goed gemarineerd. Ik weet niet waarom ik vandaag eerst de olijfolie heb gedaan. Want nu is mijn hele balsamico weg. Super raar. Dan ga ik het filmen en dan ga ik het ineens anders doen dan normaal. Je moet op het einde de balsamico doen. Dan wordt het mooi en nu is het weg. Maar oké, maak je het. Ha vond het mooi om dit te gebruiken, maar ik vind het niet handig. En Ha is ondertussen hier een visje aan het bakken. We eten echt bijna nooit vis. Gebakken vis, maar nu wel een keertje. De soep is heerlijk. Ik heb lekker veel gemaakt, zodat we morgen ook nog hebben. Want niks lekkerder dan dit morgen voor de lunch. En misschien morgen ook nog bij het avondeten. Ik ga echt nooit meer kant-en-klare tomatensoep eten. Dit is zo makkelijk en zo heerlijk. Niet normaal. Ik heb er ook een beetje balsamico en wat honing in gedaan. Oké. Okay. Deze olijven zijn zo belachelijk duur. Zijn deze eigenlijk lekker? Ik weet die andere. Heerlijk. Ik ben blij dat ik heb gelopen, want ik heb de afgelopen dagen iets minder bewogen heb ik dit dan normaal. En ik heb met 2 of 3 keer eten per dag niet goed gedaan. En je ziet het direct, gewoon direct. Bizar. Hoe kan het dat deze olijven precies dezelfde kleur als groen hebben? Dat vraag ik me af. Zeker ook gewoon weer met kleurstof gekleurd. Kan bijna niet anders. Kijk, ik heb lekker basilicum zo in van die triootjes, zeg maar, niet losblaadjes, vind ik schattig. En chili, ik doe dan toch nog een beetje dit. Want de rest is toch naar de bodem gezakt. Kijk hoeveel mooier het eruit ziet. En dit moet eigenlijk onder de basilicum. Dus je moet eerst dit doen. En dan de basilicum. Zodat het dus niet dit gebeurt. Maar oké, nu zijn we toch met z'n tweeën, dus dat maakt het niet uit. Maar lekker, dit is klaar. Yummy, kijk, we hebben echt zo'n cute klein soepje genomen. Dat is wel zo'n mega grote kom. En dan kan je het altijd nog bijvullen. Nou, heerlijk eten. Eten was echt heerlijk. Ik heb nu nog even het kwark met een beetje proteïnebar. En hij heeft het rek opgehangen. Dus die ga ik nu inhalen. Ik ben nog een minuut te chillen. Ik wil nog even verder. Right. Nu ziet het er nog een beetje raar uit. Maar als er dingen in zitten, is het denk ik wel leuk. Ik ben dus al een half uur bezig om kettingen uit te knopen te halen. Ik had op die bakkerskar, toen met Nicole, hadden we snel alle kettingen eraf gehaald. We hingen daar allemaal kettingen. Een beetje showmodellen waren dat, volgens mij voor de webshop. Dus die had ik aan een schilderij gehangen, maar dat schilderij hebben we nu in de auto gelegd om naar de berging van haar ouders te brengen. En toen had ik ze dus even snel hier zo allemaal netjes recht gelegd. Maar ja, dat werkt niet met kettingen. Je legt het recht en je ziet niet meer waar het begint is. Je pakt er één en er zit een knoop in. Maar ik heb de laatste, ik heb ze allemaal uit de knoop. Dat is zo irritant. Ik heb boven ook nog echt heel veel kettingen van mezelf die in de knoop zitten. Oh, ik heb hier nog een stapel. Maar ik wil eigenlijk nu stoppen. Het is nu bijna 9 uur. Maar kijk, nu hangen allemaal kettingjes even hier zo. Aan deze dingetjes. Gaan ze in ieder geval nat in de knoop. Ik ben op zich wel goed in ketting uit de knoop. Normaal deed ik dit altijd met Shanna. Shanna is hier super goed in. Maar je moet gewoon geduld hebben. De truc is gewoon als het heel strak zit. Soms is de truc gewoon het slotje los te maken. Maar niet altijd. En als de knoop heel erg is, ga je hem nooit meer terugvinden. Hoe die eigenlijk zat. Maar soms is het de truc om gewoon een beetje bij een dun kettingje zo te wrijven. Zodat die hele strakke knoop wat losser gaat zitten. En soms kan je bijvoorbeeld een oorbel, de achterkant van een oorbel, tussen steken om een beetje los te maken. Nou, dat zijn onder andere mijn trucjes. Nu zit er best veel ketting op één haakje. Maar volgens mij kan het dan niet echt in de knoop gaan. Maar dit zijn dus nog kettingjes die ik nog kan verkopen. Dat zijn allemaal showmodellen. Als in 1 keer gedragen om een foto op de webshop te plaatsen. Oeh, hier zit dus echt zo'n knoop. Wow, is er? Bestaat er ASMR bij mensen? Kijk, normaal zou ik nu de achterkant van mijn oorbel pakken. Tjik, ik heb hier een oorbel. Bestaat er zeg maar ASMR bij mensen? Ik zie je daar uit de knoop gaan halen. Ik denk dat het best wel rustgevend kan zijn. Op met het geluid. Kijk, nu heb je dan zo'n lusje. Misschien heeft iemand iets aan deze tip. Ik weet dat stukken tegen vriendinnen zijn. Dat ze zeiden, huh? Oh ja, wat slim ofzo. Het is nu echt te donker, ik zie het niet zo goed. En je zou nu moeten trekken en dan zou er beweging in moeten komen. Ik hoopte dat die vrouw me nog ging bellen. Omdat mijn Dyson er was. Maar raar, hè? Wel irritant als ze dan zeggen, het is er, maar het is er helemaal niet. Ook voor zo'n vrouw. Kijk, ik heb nu een... Maar dit is echt een lastig, hier zit echt veel knoop in.
Net had ik nog heel veel energie en nu ben ik moe. Maar het was een goede dag. Ik ben niks aan. Niks geëdit, maar wel gestudeerd. De tijd gaat zo snel, jongens. Het is echt. Soms lijkt het alsof je werkt. Als je werkt en een baan hebt. Dat je dan na je werk in verhouding nog meer gedaan krijgt dan. Nou, niet meer, maar in verhouding, zeg maar, qua tijd. Dan heb je, kom je 5 uur of later uit je werk en dan ga je. Eten, dan heb je echt 3 uurtjes op een avond, maar dan als je een hele lange dag hebt, dan heb je natuurlijk wat minder druk om dingen te doen. Dus ik heb wel het gevoel dat ik alles op een iets meer manjana manjana rustig tempo doe nu ik vrij ben. Zeg maar, normaal zou ik bijvoorbeeld niet nu tijd hebben om deze ketting uit de knoop te halen. Ik ga nu gewoon stoppen, deze laatste kettingjes laat ik eventjes. Ik ga lekker even Raders kijken met haar. Super mooi dit, ik kom net uit bed. Maar ik wou even tegen jullie zeggen dat ik zoveel beeldmateriaal heb van deze week. Dat ik voor bijna elke dag een dagvlog kan maken. Dus deze week zullen jullie, nou, ik denk misschien soms 2 dagen samen. Maar iets van 5 vlogs krijgen op YouTube. In plaats van 1 week vlog, want het is gewoon te veel. Dus ik heb ook geen afsluiting dan voor elke vlog. Maar dan weet je dat. Dan sluit ik ze gewoon af met goodbye voor de rest van de vlogs. Maar dan was het maandag en dan komt morgen dinsdag online. Om 7 uur 's ochtends of zo. Zoiets. Dus duimpje omhoog en goodbye.